na Natasha en no de udeta pa precies a de kar principal. En tide na Taste World Fest. Een sweet festival sa alles ranama eigenlijk moest bezoeken, want ade span. Zo net Gabi en Boys tree op en het was geweldig. Mi stand na mi onderneming en me make sweet koekoe, sweet tart en na sweet touch. Ade in Engels eigenlijk, maar de bedoeling voor aneng na inferi dat je nyawa sweet sani. Dat na bedoeling voor aneng sa onderneming voor mi abi. Alles maar, u kan volgen me op Facebook, u kan volgen me op Instagram, TikTok, ik ben niet zo actief ete, maar ik kon ete. No de, dis na alasan sa uap ete. U begin nga somen sweet sani, maar alakba, want a sweet soda na, sra naman botak a sweet not todo. Jaso up de sweet maizena kuku. Tap ala feestjes je kon je tegen. Kokosbisjes ben dit toe, maar akba. A sweet soda na. Jaso uap keksi. Ala sra naman lop keksi. Ik zie kuku ben dit toe, maar akba ook toe. Ja, zo uap a mooi boy voor sranang a sweet via doe. De man is dit, dus volgende keer u konteki. Ananas cake ben dit ook toe, maar ook dat die na laatste wansande. Ja, zo in een mooie koelkast wat alla sweet tart sang. Ade be abi trawang ba. Maar die sande ete, u ap dawet taart. If was er naman tak dawet de in one taart, na 100, zeker 100. Dis na Natasha Palamtak, Sweet Touch, Sweet Sranamang in hart en nieren. Grand tangi! Bedankt voor het kijken. Abonneer nu, zodat je makkelijk de taal van Suriname kan leren. En als je deze video interessant vond, check dan de volgende video. Want wat je daar gaat leren, wil je echt niet missen.